Hallo, Tiani en Febe. Hallo. Jullie hebben vandaag deelgenomen aan onze sessie voor jonge fokkers. Ja. Daar straks is Pieter Kenis komen uitleg geven over de derde fase en de rol van de testruiters. Wat hebben jullie vandaag geleerd? Wij hebben geleerd wat verschil is tussen de eerste, tweede en derde fase van de hengstekeuring en waarop dat de testruiter vooral let. Ja. Ook waar dat de testruiter vooral voor belangrijk is. En wat die zijn functie juist is in het rijden van die jonge paren. Ja, helemaal juist. Dat heeft Pieter inderdaad heel goed uitgelegd. Wij gaan op 11 april een BWP Young Breeders Championship organiseren. Speciaal voor jonge fokkers tussen 16 en 26. Gaan jullie deelnemen? Ik ga niet deelnemen, want ik zit dan in Oud-Kerspel op wedstrijd. Dus ik kan helaas niet. Oh, jij hebt iets anders te doen. Ja. Ik ga wel proberen deel te nemen, ook omdat het heel interessant is om daar zeker te leren. En als je daar ook mee in gaat doorgroeien, dan lijkt me wel heel leuk om dat te doen. Ja. We hebben ook een beetje uitleg gegeven over het WK voor jonge fokkers, dat georganiseerd wordt in Denemarken begin juli. Als jij niet kan deelnemen, dan kan je ook niet deelnemen aan het WK. En voor jou, wat denk je? Zou je ooit eens graag willen deelnemen aan zo'n WK jonge fokkers? Ja, dat lijkt me wel heel leuk en ook heel interessant om dat te leren. Ook omdat je daar veel bij leert van andere stamboeken en andere jonge fokkers ook. Ja. Dus dat lijkt me wel iets leuk om daaraan mee te doen. Heel goed plan. Ik zie je graag terug. Dat is goed. Hey, dag Paulien. Hallo. Welkom. En je hebt vandaag meegedaan aan onze infosessie voor jonge fokkers. Ik hoorde net dat je nog maar 12 bent. Dus, een van onze jongste jonge fokkers. Maar wat heb je vandaag geleerd? Daarjuist, toen Pieter Kenis de uitleg kwam geven, een beetje geleerd hoe de keuring in zijn werk gaat en wat dat eigenlijk is en hoe dat allemaal gebeurt. En we hebben ook een beetje door te kijken veel geleerd over de hengsten en hoe dat die springen en zo. Ja. En jullie hebben ook gedaan wat Pieter heeft gezegd, hè? Met elkaar babbelen en zo, wat je zelf ziet aan elkaar doorvertellen. Ja, hebben jullie heel goed gedaan. Je bent nog maar 12. Officieel zal onze wedstrijd, hè, de BWP Young Breeders Championships, openstaan voor jongeren vanaf 16. Maar jongeren van 12 mogen meedoen. Heb jij zin om mee te doen? Ik wil dat wel vragen aan mijn mama. Dat lijkt me wel heel tof, want ik ben daar ook wel geïnteresseerd in. Ja. En ik ga sowieso vragen aan mijn mama of dat mag, want dat lijkt me heel tof om is, en dat lijkt me ook heel leerrijk voor binnenkort later, als ik zelf wil gaan fokken, dan dat ik dat ook zelf kan zien. Heel goed plan, we gaan die mama overtuigen, hè, dat je kan meedoen, dat gaan we zeker doen. Je bent nu nog te jong voor het WK, maar ik denk later, als je er echt zin in hebt, komt dat helemaal goed. Ja. Goed hè, graag tot later. Dankjewel. Dag Ruben. Je hebt vandaag meegedaan aan onze sessie voor jonge fokkers. Yep. Wat heb je geleerd van de sessie van Pieter Kenis? Dat ze eerst op de eerste fase klinisch gekeurd moeten worden. Yeah. En dat er ook al bij de tweede fase een lijst moest gemaakt die er door mag naar de derde fase. Yeah. Dan heeft Pieter verteld over de derde fase. Over de testruiters. Waarom zijn die belangrijk? Weet je dat nog? Welke informatie geven ze aan de jury? Ze geven toch ook een evaluatie van in stap, in draf, in galop en hoe het paard rijdbaar is. Ja, yes, dat zijn de vier dingen waar dat ze moeten opletten. Ga jij meedoen aan onze BWP Young Breeders Championships op 11 april? Ja? Nu ben je nog maar 12, dus nog te jong voor het WK. Ja, droom je er ergens stiekem van? Ik denk het wel. Maar dat is dan als ik 17 ben normaal. Zoiets, ja. Ah, je een paar keer moeten verjaren. Ja. Oké. Dankjewel. Hallo. Jullie hebben vandaag deelgenomen aan de sessie voor jonge fokkers hier op de derde fase. Ja. Wat vonden jullie ervan? Ik vond het heel leuk en ook heel leerrijk. Ja? Ja. Is er iets speciaals wat jullie vandaag geleerd hebben? Ik was er bij de eerste fase niet bij, dus ik vond het dus leuk dat dat nog eens goed herhaald werd, omdat ik het even kwijt was. En ik vind het ook altijd leuk om van mensen met veel ervaring ook hun visie te zien. Dus, ja. Dat was meteen een van de tips van Pieter, hè? Praat met mensen met ervaring en daar
tips van, ja. Van ons halen. Ja. Op 11 april organiseren we het BWP Young Breeders Championship. Mm-hmm. Gaan jullie meedoen? Ja, wij gaan meedoen. Jullie gaan. Ja. Dat is al helemaal beslist. Ja. Super. En dromen jullie stiekem ook van een deelname aan het WK? Ja, ik denk het wel. Ja. Dat is wel leuk. En ja. Die ervaring, ja. Ja. Linde, wat denk jij daar op een WK te kunnen gaan leren? Ja, ik zou sowieso wel eens willen kijken hoe dat nu is echt professioneel aan de gang gaat. Mm-hmm. En ik denk dat ik daar ook heel veel dingen ga kunnen meenemen die ik later kan gebruiken als ik zelf een keer een hengst heb of zo die ik wil voorbrengen. Ja. Ja. Dus eigenlijk een beetje het verhaal van Pieter gaan leren van de anderen om dan later een betere fokker te worden. Ja. Super, veel succes alvast. Dank je wel.